welkom bij de allerlaatste Tips voor Trips. Het einde van de zomer is in zicht, dus is het in de Brusselse rand weer gordel geblazen. En een van de opvallendste vaste klanten van de gordel is Fonne de Coiffeur. Een kapper die zich bij voorkeur uitdrukt in rijmvorm en het liefst gaat fietsen in het gezelschap van zijn gordeldieren, zijnde 1 kip en 2 goed geklede honden. Chip, Gertie. Doe ze maar klein zoetje. Ja, braaf, hè. Ja. Braaf, zoet. Als manneke van den buiten, grootgebracht tussen de kolen en de spruiten. Kan niet dansen, kan niet zingen, kan niet fluiten. Maar ik hou enorm van mijn dieren. Die kunnen me dagelijks plezieren. De eenvoud van de kip en van het konijn, dat vind ik reuze fijn. Weet je wat mijn kip tegen mij zei? Eerst was ik een ei, nu ben ik een kip. Kip zijn vind ik mooier. Er zit wel leven in het ei, toch lijkt het alleen maar wat dooier. Of weet hij het mooier? Brave zoete, ja. Brave zoete. Wat. Chef Hertie, hier is mijn klein zoetje. Hertie, nee. Als onbegrijpend kind was ik ook voor de mooiste dingen blind. De schoonste dag in de maand mei hing hier aan mijn jeugdige aandacht ook zo vaak voorbij. Want hier op de rand van dit prachtig Brabantse land heb ik echt mijn hart verpand. Ik rijd langs bos, langs wei, langs veld, langs kuur, groetend naar een buur. Maar vooral genietend van de natuur. Deze morgen lag ik zo zalig verborgen. Zo echt zonder zorg in mijn bedje. En ik sliep. En ik ontwaakte. Het was net. Het was een engeltje die me riep. Allee, Fonsken, het is tijd om op te staan. Want van namiddag mocht je voor de 18e keer gordelen gaan. Fiets te klein, dan heeft de klein nog een fiets genoeg. Ja, een nieuwe hat van ZPP. En zo, dat was er graag bij. Jammer dat de zon niet van de partij is, hè, Karin? Ja, dat is spijtig. Er is nog geen zon geweest. Maar ja, mijn buurman zegt, als er soms wolken zijn, wees dan zelf de zonneschijn. Ah. Dat moet elke dag herhalen, een paar keer, ja. Maar ja. Voilà, de vakantie zit erop. Tips voor Trips ook. Onze ploeg vond het heel leuk. Wij hopen natuurlijk van u hetzelfde. Bedankt voor het kijken en misschien tot volgende zomer. Naar jaarlijkse gewoonte worden nu zondag de gesneuvelden van de Eerste Wereldoorlog herdacht op de IJzerbedevaart. Zondag in Diksmuiden. Een ferme dosis cultuur krijg je als je nu zondag door Antwerpen gaat kuieren. Want daar stellen een hoop artiesten en gezelschappen zichzelf voor tijdens een cultuurmarkt. Zondag in Antwerpen. Ook een manier om het einde van de zomer te vieren is het op een drinken zetten.
dat is toch wat ze in Zutendaal gaan doen, nu zondag tijdens Bieren en Pintelieren.